Ik ben Anouk Timmerman. Ik ben vrijwilliger bij Poppodium Attack in Enschede. En dat doe ik al sinds 2007. Ik ben 5 jaar geleden begonnen als fotograaf. En inmiddels doe ik coördinatie van de fotografiewerkgroep. Ik ben de hoofddirecteur van het medewerkersblad. Ik ben cameravrouw in de videowerkgroep. En af en toe spring ik nog bij in de horeca. Ik werk heel graag bij Attack, omdat ik het... er is hier gewoon echt altijd een supergoeie sfeer. Het is één grote familie als je kijkt. We hebben 180 vrijwilligers. Iedereen kent elkaar. Iedereen is aardig voor elkaar. Je bent ook als vrijwilliger bij heel betrokken bij de bedrijfsvoering van het poppodium. Dat vind ik wel heel erg leuk. Ik heb nog steeds wel een sociaal leven, maar mijn sociale leven, dat is door Attack, is het wel veranderd natuurlijk. Want ja, ik ga gewoon veel om met mensen die ik hier heb leren kennen. En ik heb bijvoorbeeld mijn vriend heb ik hier leren kennen. En zo ook nog een aantal andere hele goede vrienden met waarmee ik regelmatig samen nog gezellig een avondje in de kroeg zit. En die ik hier natuurlijk in Attack ook tegenkom. Dus eigenlijk wat dat betreft is het alleen maar leuk. Ik zou iedereen aanraden om vrijwilliger te worden bij een poppodium. Omdat het niet alleen doe je er gewoon heel veel leuke contacten op met gelijkgestemden, maar ook kun je jezelf verdiepen in wat voor vakgebied dan ook. Waarom ik een goede volunteer of the year zou zijn, ik heb nooit echt de neiging om mezelf heel erg op te hemelen. Maar ik denk wel dat ik gewoon een hele betrokken vrijwilliger ben.